Edwin, hoe kijk je terug op de wedstrijd van afgelopen maandag? Uiteindelijk het resultaat is teleurstellend, hè, dat je daar met 1-0 verliest. En zeker gezien de speelbeeld van de tweede helft. Hè. Ik vind dat we de tweede helft goed gevoetbald hebben. Overal druk op het veld gehouden en ook nog wel kanskeert en een goal maakt. Nou ja, daar is natuurlijk veel gezegd en geschreven over de goal die afgekeurd werd. Alleen ja, uiteindelijk sta je met lege handen, ga je met 0 punten naar huis. Maar misschien wel met een goed gevoel op basis van de tweede helft. Nou ja, qua veldspel wel. Weet je. Alleen ja, je moet jezelf daarin ook wat meer belonen. Wat toch nog iets meer stootkracht krijgen voorin om de kansen die je krijgt om af te maken. Maar qua speelbeeld geeft dat wel vertrouwen richting de komende wedstrijden natuurlijk. De komende wedstrijd is MVV. Kunnen we daar weer wat namen terug verwachten binnen de selectie? Ja, Moreno Rutte komt weer terug. Dus die sluit eigenlijk weer voor het eerst aan sinds een lange tijd. Mika Maria zat er natuurlijk al bij. Moet even goed nadenken. Antonia gaat eraf. Die is niet fit uit de wedstrijd van Volendam gekomen. Ja, en de andere blessureleden, of de blessuregevallen met Mario en DJ, dat duurt nog wel eventjes. Was het ook de reden dat Antonia eraf ging in de rust bij Volendam? Nou, onder andere. Ik vond hem ook niet zo goed spelen de eerste helft. En je zag gewoon hem dat hij last had van zijn kuit. En daar hadden we besloten om in de rust eraf te halen. Had voor de wedstrijd al last van zijn kuit? Nee, hij had in de warming-up voelde hij wel een beetje stijfheid op zijn kuit komen. Maar hij zei, hij kan wel gewoon starten. En volgens mij kreeg hij in de wedstrijd ook nog een keer een tikje tegen. Of met een versnelling dat hij toch weer extra voelde. En uiteindelijk in de rust kon hij niet verder. Dan wacht morgen een nieuwe tegenstander thuis tegen MVV. Wat verwacht je van die wedstrijd? Nou ja, ik verwacht dat wij veel aan de bal zullen zijn. Hè? Dat wij voornamelijk op hun helft gaan spelen. Maar het is wel een gevaarlijk ploeg in de counter. Hè? Zij scoren ook de meeste goals uit de omschakelmomenten naar balbezit. Dus daar moeten we heel waakzaam op zijn en scherp zijn in de restverdediging. En zorgen dat we overal druk houden op het veld bij de tegenstander. Dus dat... Afgelopen wedstrijd waren we natuurlijk ook veelvuldig aan de bal in de tweede helft. Alleen dat leidde nog niet direct tot goals. Is dat dan iets wat je meeneemt in een nieuwe week, wetende dat je waarschijnlijk weer veel balbezit zal hebben? Nou ja, zijn we natuurlijk wel aan het kijken. Ik vind dat we te weinig scoren, dat we te afhankelijk zijn van Ralf. Hè, die wel makkelijk scoort. Alleen er moeten uiteindelijk meer spelers gaan scoren bij ons. En daar zijn we natuurlijk wel naar op zoek. Hè, van, ja, hoe kunnen we dat rendement omhoog krijgen en hoe komen we nog vaak in die scoringspositie? En dat is iets wat waar we eigenlijk al het gehele seizoen mee bezig zijn. Maar dat we daarin nog wel moeite hebben om tot kansen te komen als we de kansen krijgen om ze af te maken. Moreno, hoe is het met je? Ja, gaat goed. Hoe is dat voor jou om na zo'n lange tijd ook weer aan te sluiten bij de groep? Ja, dat is wel mooi natuurlijk en ook fijn. Ergens ook wel een verlossing natuurlijk. Ik heb er denk ik lang op moeten wachten. En als je nu weer bij de groep mag zijn, dat is wel fijn. Is dat frustrerend als je zo lang moet wachten? Want VVV was jouw laatste wedstrijd. Ja, dat klopt inderdaad. Het is de eerste wedstrijd van het seizoen. Dus dat is wel lang. Het is bijna kerst. Dus ik ben blij dat ik nu alweer terug ben. Ja. Ben je dan nu al volledig pijnvrij? Ja, dat wel. Dat wel. Ik ga de duels gewoon vol in. Dus die angst was er een tijdje terug nog wel. Dus daardoor heb ik wel rustig moeten opbouwen. Maar die angst is er nu niet meer. Dus ik ben geheel pijnvrij. Ja, natuurlijk wel lichamelijk fit. Hoe zit het dan met de wedstrijdfitheid? Poeh, ja, dat is een goeie. Morgen maar eens kijken als ik aan minuten toe kom. Maar ik denk dat ook stap voor stap moet gaan. Je bent niet 1, 2, 3 wedstrijd fit. Vooral niet als je zo lang hebt uitgelegen. Dus dat wordt ook rustig opbouwen, denk ik. Kai, kunnen we al stellen dat je volledig terug bent? Dat denk ik nog niet. Ik denk dat ik eerst gewoon weer een hele wedstrijd moet spelen. Maar het gaat wel de goede kant op in ieder geval. Enige tijd geleden was je een half uur inzetbaar. Daarna een kwartier heb je een kleine terugslag gehad destijds. Ja, klopt. Ik had toch nog iets te veel last eigenlijk. Toch nog iets te snel gegaan. Maar de afgelopen wedstrijd maandag heb ik weer wat langer gespeeld. En ook voor het eerst echt volledig zonder klacht. Helemaal pijnvrij. Dus zoals ik al zei, het gaat weer de goede kant op. Ja, dan heb je natuurlijk het verschil in fit en wedstrijd fit. Hoe staat het daar nu mee? Moeilijk te zeggen. Ik denk... Dat we dat de komende weken wel gaan zien. Maar ik denk dat ik er wel redelijk goed voor sta. We hadden het er net ook al even met Moreno over het aantal minuten wat je dan vaak meekrijgt. Zou je bijvoorbeeld kunnen starten morgen? Ja, dat zou wel kunnen. Ja. Is dat ook het geval? Ja, het zou kunnen. Moet je aan de trainer vragen. Maar ik ben er in ieder geval wel klaar voor als het zo is. Je zegt dat je volledig pijnvrij bent nu. Hoe herstel je dan bijvoorbeeld nog na zo'n wedstrijd? Heb je dan nog daarna wel last of helemaal niet meer? Nee, dit was dus de eerste keer dat ik echt gewoon ook geen reactie meer heb gehad. Dus
echt sinds weken, maanden eigenlijk. Dus ja, gewoon weer fijn. Is dat voor jou ook een soort bevrijding, dat het nu eindelijk opgelost lijkt te zijn? Ja, voor nu wel. En nu is het natuurlijk zaak om te zorgen dat het zo blijft. Maar dit is wel de eerste stap die je moet zetten natuurlijk. Ik denk dat het ook wel weer goed moet zijn om gewoon weer volledig erbij te kunnen zijn. Ja, klopt. Ja, het voelt gewoon eindelijk weer goed, zeg maar. En zoals ik vorige vraag ook al aangaf, nu is het gewoon zaak om het zo te houden. Afgelopen vrijdag denk ik dat we de tweede helft goede wedstrijd hebben gespeeld. Zie jij dat ook zo? Maandag bedoel je, denk ik. Tweede helft was vrij goed, denk ik. Maar toch vergeet je natuurlijk te scoren. Of ja, je scoort het denk ik wel, maar je hebt er niks aan. Maar ja, het spel was in ieder geval goed. En ik denk dat we die lijn gewoon moeten doortrekken. En dan morgen gewoon de 3 punten pakken. Dan wacht morgen MVV. Wat verwacht je daarvan? Gewoon een wedstrijd zoals veel wedstrijden deze competitie natuurlijk. Zulke tegenstanders kunnen het je gewoon heel moeilijk maken. Maar ik denk dat wij gewoon, als we van onze eigen kracht uitgaan in eigen stadion, dan moeten we het gewoon winnen. Helpt dat er dan bijvoorbeeld weer 16, 17.000 mensen op de tribune zitten? Ja, dat lijkt me vrij duidelijk. Dat geeft wel een boost natuurlijk. Ja, dat was voor jou natuurlijk ook nieuw. Ja, klopt. Dat was de eerste keer. En ik had het ook al in het vorige interview aangegeven. Het was gewoon mooi om op het veld te staan. Dus ik hoop morgen weer. Heel succes morgen. Dankjewel.